Mag ich kieken, mag ich kieken, mag ich kieken, nou wat Steve is doen. Mag ich kieken, laat mich kieken, ich wil kieken, nou wat Steve is doen. Ja, vanavond gewoon weer allemaal op wie, want de loeskant van de morgen zit voor muziek en ook Wat de Wiekeneer voorstelt, daar zijn drie interpretaties over. Op de eerste plaats, zover mij bekend, heeft de kunstenaar zelf er niks mee bedoeld. Het was een vrije expressie. Vanaf dag 2 is het wel, hij in Wiek genoemd de Wiekeneer, een hele goede naam. En op de derde plaats voor Hotel Beaumont hebben we altijd gezegd, hier staat op de uitkijk naar gasten die vanuit de statie naar Hotel Beaumont komen. Dat beeld is terechtgekomen in het kader van de renovatie van de Wiekenbrugstraat in 1984. Dat is dit jaar 24 jaar geleden. En in dat kader wordt ook budget vrijgemaakt om een kunstwerk te plaatsen. En dat kunstwerk hebben ze toen voor Hotel Beaumont neergezet. En daar zien we eigenlijk wel heel goed in. De kunstenaar is de heer Frans Carlier. Ik heb overigens niet genoegen gehad om hem te maken ontmoeten, dus ik ken de mensen echt niet. Daar zijn inderdaad toen dat tijd klein beeldjes van gemaakt, in brons overigens. En die worden op initiatief van Wiekpromotie gefabriceerd. Een heel select aantal. En dat wordt uitgereikt aan ondernemers die in een bepaald jaar heel veel hebben betekend voor Wiek. Het eerste beeldje is uitgereikt aan Dion van Rijn, vroeger van Parfumerie Femina Heidenstraat. En het tweede beeldje was toevallig om in de paar, want dat waren beide de oprichters van Wiekpromotie. Ja, het is naar mijn weten het wieken van zijn sokkel afgekomen. Onvrijwillig dus in dit geval. Maar de gemeente heeft dat redelijk snel opgepakt, letterlijk en figuurlijk. En heeft het weer precies daar neergezet hoe het moet staan. En in dit geval ook beter bevestigd. ja, vanavond gewoon weer allemaal op wie, want de loeskant van de morgen zit voor muziek en ook de kiemel is te zien met de zendband. Het is ongelooflijk wie veel belangstelling er is voor dit beeld. Want je moet je voorstellen dat hij per dag vanaf de statie naar Maastricht zeker zo'n 12.000 tot 15.000 lui lopen. Dat ding wordt ondertussen op 10.000 foto's staan. Kinderen kroepen erop en eraf. Met carnaval wordt het verseerd. Het is een genot om dat beeld even voor de deur te hebben. Mag ich kieken, laat mich kieken, ich wil kieken.